Broken stones, broken lightning. Lief dagboek. Ik heb nog steeds lastig gevallen door mijn ex. Maar niemand wil me geloven, zelfs mijn broer niet. We hadden flinke ruzie, anders dan normaal. Hij wil maar niet geloven dat mijn ex, een vriend van hem, me nog steeds bedreigt. Ik loop weg van huis. Ik kan er niet meer tegen. Ik doe mijn jas aan, want het voelt koud. Ook al ben ik nog steeds warm van de woede. Ik loop verder van huis en mijn omgeving. Ik wil rust voor mezelf. Ook heb ik een nagevoel in mijn buik, ik wil weg. Ik vind het meestal moeilijk om voor mezelf te kiezen, maar nu doe ik het. Het wordt tijd dat ik mag zijn en me niet naar beneden laat halen door mijn ex of mijn broer. Gelukkig zie ik niemand meer, wat best wel eng is. Ik wil niet dat je het aan mijn gezicht ziet, maar toch durf ik niemand aan te kijken. Maar eigenlijk zie ik ook helemaal niemand, niemand op de weg. Ik ben best wel bang. Bang dat ik nog steeds achtervolgd word, maar wil gewoon niet te veel aan denken. Ik wijk steeds meer af van het dorp. Hij loopt dichter naar het bos. Ik wil een plek voor mezelf. Voor mij alleen. Nicky, waarom geloof je me niet? Hij is er, hij heeft me gevolgd. Ik ben echt zo bang. Ik zal je missen, Nicky.